Laaggelegen eilanden komen nu al onder water. Door droogtes mislukken er nu al oogsten. Mensen moeten daardoor nu al op de vlucht. Er ontstaan nu al oorlogen over grondstoffen. En dat is het gevolg van wat wij aan het doen zijn. Ik ben Bieno Vlot. In het dagelijks leven verdien ik mijn geld met de aannemerij. We staan hier voor het Utrechtse hoofdkwartier van Extinction Rebellion. We noemen het de maakbasis, want de benedenverdieping is helemaal ingericht om spullen te maken. Banners, vlaggen, buttons, van alles. Klimaat heeft ook heel erg met de rechtvaardigheid te maken. De levensstijl die wij hier hebben, daar hebben vooral andere delen van de wereld hebben daar last van. Dus op een gegeven moment moet je gewoon stoppen met uitstoot van CO2 en alle andere vervuilende dingen. Als de overheid zegt, ja, we willen een duurzame toekomst voor onze kinderen. Dat is in mijn beleving erg in strijd met het financieren van een fossiele industrie die juist een toekomst in de weg staat. En ik vind dat je als christen, maar ook gewoon als mens in het algemeen moet kijken van nou, waar is de nood in de wereld? Daarnaast, waar zijn jouw talenten? Wat kun jij doen? Wat zijn je skills? En waar die twee samenkomen, daar ligt je, wat je in de kerk dan noemt, je roeping. Daar ligt je taak, daar moet je aan de slag. Wat heel mooi is de samenhorigheid van mensen die bereid zijn om tijd en energie op te offeren om een statement te maken voor goede dingen. En daar word ik heel blij van. Dan voel ik me, ja, dat voelt als familie. En anderzijds zie je ook de repressie, zowel vanuit omstanders en ook vanuit de staat. Ja, hoe ik dat zie bij de staat is, in plaats van dat ze dan kijken naar demonstratierecht en ook gewoon hoe de toekomst vormgegeven moet worden, namelijk leefbaar. Als je dan ziet hoe hard ze tegen ons ingaan, met wapenstokken en waterspuiten, dat is sowieso niet nodig. Het gaat in tegen alle principes die we als Nederland zouden moeten hebben, namelijk een toekomst voor onze kinderen. Omstanders die roepen gewoon allerlei dingen als ga werken. Nou ja, ik werk. Maar daarnaast, ook als je niet werkt, mag je je inzetten voor de toekomst. Want dat is belangrijker dan werken.